Hoi, ik ben Ruben van Futurum Shop en in deze video vertel ik je meer over veiligheid op de fiets. Fietsen is namelijk een van de veiligste manieren om van A naar B te komen. Maar als je ook in de winter wilt doorfietsen of als het donker is, dan is het goed om enkele veiligheidsmaatregelen te treffen voordat je gaat vertrekken. In deze video vertel ik je meer over de trends en innovaties die je op dat gebied nu ziet. Nou, te beginnen bij de fietshelm. Alle helmen die we bij Futurum Shop verkopen, die voldoen aan de Europese veiligheidsnormen. Maar er zijn merken die nog een stapje verder gaan dan dat. Zo maken ze gebruik van de technologie MIPS in hun helm. En MIPS staat voor Multidirectional Impact Protection System. Het is een schaal in de binnenkant van de helm die bij een eventuele val de druk verdeelt over de hele helm en zo de kans op hersenletsel aanzienlijk kleiner maakt. Giro maakt een aantal helmen waarin het MIPS-systeem nog verder wordt geïntegreerd in de helm en ze noemen dat de Spherical technologie. Het bovenste gedeelte van de helm kan dan los bewegen ten opzichte van het onderste gedeelte. Dat voorkomt dat je nek een rare draai maakt als je een val maakt. Daardoor is de kans op langdurig letsel een stuk kleiner en kun je dus weer sneller de fiets op. Er zijn ook helmen te krijgen met geïntegreerde lampen. Daardoor ben je extra goed zichtbaar in het verkeer. Deze helm van Lumos heeft zelfs richtingaanwijzers in de lamp zitten, waardoor ander verkeer ook goed kan zien welke kant je op gaat. Daarmee is dit de ideale helm voor woon-werkverkeer of ritten door de stad heen. Ben je nou gevallen met een helm die je bij Futurum Shop hebt aangeschaft? Dan kun je gebruik maken van ons Crash Replacement programma. Daarbij krijg je 40% van de aanschafwaarde als korting op de prijs van een nieuwe helm en kun je in no time weer veilig de fiets op. Naast je helm zijn er nog andere producten om je veiligheid op de fiets te vergroten. Zo kun je wisselen in je bandenkeuze. Zeker in de winter of bij slecht weer is het fijn om wat meer grip te hebben. Kies daarom ook voor een band die die grip biedt en wellicht wat minder snel rolt. Ook op de mountainbike kun je kiezen voor een band met een grover profiel en grotere noppen, waardoor je veel meer grip ervaart in de bochten en de kans op een valpartij een stuk kleiner is. Een ander populair veiligheidsproduct is de Garmin Varia Radar. Dat is een klein kastje dat je op je zadelpen kunt monteren en dat detecteert of er achteropkomend verkeer is. En daarvan geeft hij een waarschuwing op je sporthorloge of fietscomputer en je kunt zo zien hoeveel auto's er bijvoorbeeld aankomen en waar ze zich bevinden ten opzichte van jou. Zo kun je tijdig anticiperen. Het kastje is te verkrijgen met en zonder geïntegreerd achterlicht. Je kunt ook je eigen zichtbaarheid vergroten door fluoriserende en reflecterende kleding te dragen en door het gebruik te maken van goede verlichting. Voorbeeld daarvan zijn de lampen van Xant. Die zijn in allerlei soorten en maten te verkrijgen die je kunt gebruiken als dagrijverlichting om beter zichtbaar te zijn in het verkeer, maar ook om het pad voor je te verschijnen zodat je in het donker ook door kan blijven fietsen. Deze producten en alle andere producten uit de video, die kun je natuurlijk vinden in de Futurum Shop app en op futurumshop.nl.